Peter van het Westeinde, bedrijf Kwekerij Weststof. Dat doe ik samen met mijn broer, Jack van het Westeinde. Wij hebben het bedrijf in rond, tenminste ik ben in 2006 in het bedrijf gekomen. Het bedrijf is origineel opgestart 1871. Toen ook al als boomkwekerij, toen was het natuurlijk gemengd met fruitwereld en akkerbouw. Zelfs toen nog beesten erbij. Dat is allemaal van die verleden teruggegaan door de familie waar het uiteindelijk het bedrijf is gesplitst. We hebben nu nog hier fruitteelt en boomkwekerij. Boomkwekerij is het belangrijkste onderdeel. Dus opgestart 1871. En mijn opa is rond de Tweede Wereldoorlog begonnen met de walnoten, waar wij nu de grootste in Nederland in zijn. Die walnoten, die vroeger stond er op iedere boomkwekerij, of iedere boerderij, sorry, een walnoot en een kastanje. En een walnoot was tegen de vliegen en de muggen, om die wat te verjagen, dus daar is een walnoot heel goed voor. En er zijn nu nog mensen die kopen een klein boompje om bijvoorbeeld bij het open raam van de slaapkamer te zetten, om daar geen muggen binnen te krijgen, dus dat werkt nog steeds. En een kastanjeboom stond er op het bedrijf voor kolieken bij paarden, daar helpen kastanjes goed voor. Dus wat dat betreft is mijn opa toen op zoek gegaan naar die zaailingbomen die op al de bedrijven stonden. Daar hebben ze een aantal van verzameld. Die verkopen wij nu nog steeds. Hè. Mijn opa heeft bijvoorbeeld in Axel, dorp Axel, een hele mooie noot gevonden. Die hebben wij ook Axel genoemd, die verkopen wij nog steeds. Zo is er boekanier, een belangrijk ras bij ons, komt uit het dorpje Neer in Limburg. En het ras Koenen komt van de familie Koenen uit Vechtland. Dus dat zijn er zomaar drie. Die wij nog steeds eigenlijk verkopen. Onze verkoop van onze bomen gaat vooral 50-50 ongeveer, 60-40, particulier en zakelijk. Particulier vooral inderdaad Nederland, België, Duitsland. Er zijn mensen die komen hier gewoon naartoe om een notenboom te kopen. Dus wat dat betreft zijn we daar redelijk bekend in. En zakelijk is ook vooral Noordwest-Europa. Grote klanten in Nederland, België, ook Denemarken, Zwitserland, wat kleiner en een paar projecten buiten Europa. Dus ik heb een klant in Japan. Nu zijn we bezig met een project in India, rond Delhi. Kijken wat de notenbomen daar kunnen doen. En een klant van ons die heeft zelf als particulier bomen meegenomen naar Bangladesh. En die is daar bezig om te kijken, wel wat hoger in de bergen, wat dan voor het klimaat voldoet. Maar waar ze dan mee bezig zijn om te kijken of die bomen daar kunnen groeien en of ze daar kunnen. Het voordeel is daar dat ze gewoon noten kunnen ze drogen. Hè? Appels of peren moet je in de koelcel zetten. Daar is nogal wat met elektriciteit dat problemen soms. En noten kun je gewoon te drogen leggen, bewaren. En dan kun je bij wijze van spreken het weekend mee naar de markt. Dus wat dat betreft, in die landen is dat nog wel van. Als kwekerij kweken wij, we staan hier bij de bomen die vorig jaar geënt zijn. We kweken er zo'n 8.000 per jaar. Dat zijn dan alleen walnoten. Hazelnoten zijn ook ongeveer datzelfde aantal. Die gaan er gewoon in de afzetmarkt op. En kijken of daar afzet voor is. En die is gelukkig groeiende. Dus dat